Jullie hebben de snippet gemaakt. Wat houdt dit project precies in? Eigenlijk is het een geavanceerde versnipperaar, zoals u misschien ook al kan zien. Het is eigenlijk de bedoeling voor zoveel mogelijk bewoners te omarmen eigenlijk met ons project, dat zij het ook kunnen gebruiken. Ze kunnen het zowel schuiven of rechtstreeks in de trechter steken. En door middel van een transportband kan het dan versnipperd worden met riemen. Wie heeft er allemaal aan samengewerkt? Hout en metaal. Hout heeft logischerwijs voor de omkasting in de installatie gezorgd. En onze vrienden van metaal hebben gezorgd voor de platen van de trechter en voor het geheel een beetje. Ik doe het elektrisch gedeelte en hun doen het mechanisch gedeelte. Wat houdt het elektrisch gedeelte precies in? Het programmeren en aansluiten en bestellen van onderdelen. Jullie hebben net de snippet van het Spectrum College in ontvangst mogen nemen. Wat is uw eerste reactie? Super, vind ik het. Als ik het net gezien heb, als ik het de eerste keer zag net, dacht ik echt meteen, oh, bij die bewoner kunnen we het gebruiken, bij die. Dus het is sowieso al super functioneel voor hier, voor verschillende bewoners. Waarom wordt die precies gebruikt of hoe wordt die gebruikt? Eigenlijk is dat in eerste instantie zodat onze bewoners zo zelfstandig mogelijk dat, kunnen snipperen. En kunnen snipperen is voor hen gaan werken. Is ook iets met die snipperaars, die verzamelen ook. Die worden gerecycleerd, dus dat is ook allemaal ook goed voor het milieu. Het is in hun alledaagse activiteit ook gewoon een zinvolle dagbesteding voor hun om hier inderdaad met ons te komen snipperen, te komen werken. Jullie hebben de transportband ontwikkeld. Wat was het moeilijke eraan? Het moeilijke was eraan om het tekenen. De rollen mochten niet te groot zijn bijvoorbeeld. Welke aandrijving je van de transportband verwacht en de manier waarop die dan weer wordt gebruikt. Wat is de toegevoegde waarde van die transportband? De toegevoegde waarde is dat we meer mensen kunnen bereiken. Niet elke bewoner kan het erin leggen of erin droppen. Sommigen schuiven het er gewoon op en dan die transportband zorgt ervoor dat ook zij er uiteindelijk ervoor zorgen dat het papier in de trechter gaat. Hoe verliep de samenwerking met de school? Dat verliep heel vlot. We hebben eerst een gesprek gehad waar wij op vastliepen. Wij hadden oude ideeën en zelfgemaakte dingen. Maar we liepen altijd wel op iets vast dat het toch niet goed viel. En dan hebben ze eigenlijk heel goed geluisterd naar wat onze wensen of onze voorwaarden ook waren. Want we wouden graag iets compact, iets dat we gemakkelijk kunnen gebruiken, dat we weg kunnen zetten, dat door al onze collega's zouden gebruikt kunnen worden. Dus ook niet te moeilijk. De ene is al meer technisch dan de andere. Ook het feit dat we ook achteraf bij hun terecht kunnen van stel er is iets stuk of dat we ook bij hun terecht kunnen, dat is heel fijn. Jij hebt de snippet geprogrammeerd. Ik zie dat hier allemaal verschillende gebruikers op staan. Waarom is dat nodig? Ja, dat is voor de bewoners hier, voordat die kunnen kiezen welke muziekje dat die willen. Bijvoorbeeld Sean wil een muziekje van Anderlecht en iemand anders wil een ander muziekje bij het versnipperen. Waarom is het belangrijk dat een papierversnipperaar een muziekje afspeelt? Maar dat is een plezierervaring voor hen. Hoe voelt dat om uw apparaat of jullie apparaat eigenlijk meteen in gebruik te zien gaan? Ja, goed. We hebben daar nu het hele jaar aan gewerkt. We hebben dat zien ontstaan op papier, op tekeningen met ideeën. Dan hebben we het zien ontstaan als bij ons in stukken liggende. Dan hebben we het opgebouwd. Om het dan nu te zien werken is eigenlijk, voor mij is het de eerste keer dat ik het zie werken, eerlijk gezegd. Dus ja, dat is wel een goed gevoel. Je haalt er heel veel voldoening uit om zoiets te presenteren in een zorghuis en zo de mensen daar te helpen. Met dingen die ze normaal niet kunnen, zonder het machine. En daardoor is het heel leuk om dit te doen. En ben je ook heel gemotiveerd. Je leert meer over de dingen die er echt nodig zijn voor het project. Je ziet voor wie je het maakt en dat is ook echt een extra stimulans. Zeker als je dan iets nieuw mogelijk maakt voor hen en het dan zien werken zoals daarnet, dat is wel echt tof.